Ja, alleen nog het geraamte zit er nog. Zo, dit zit vol met roepen. In de bosk bij Moenijn en Oensjerk is het werk van de roepen goed te zien. Boskwachter Jeffrey Huizinga spreekt van een uitzonderlijke situatie. Het warme en betierde meid iets waar zorgt ervoor dat in tegenstelling te oren eens alle eikens van de winterflinter uitkomen. Dit is absoluut een pleeg. En ja, het is, ik denk dat het eigenlijk nog het begin is. Hè? We krijgen nu warm waar dit weekend. Nou, je ziet al verschijnen, die hingen in de lucht. Nou, een beetje winnen, ze zitten op de orenbosk. In Stania zitten ze nu ook al in de ieken en in de buiken. Je kan wel neigen dat het nou nog een maand of zo terug gaat, dan ben er nog vallen meer. Jongvogels profiteren wel van de keelslag. Ze hadden roepen voor het opkrijgen. En de toerleefhouders die een kuierke meidje door de bosk, die haal gauw de klien onder de besjes. Ja, ik neem er wel een paar mee naar huis, denk ik. De kist direct niet al raak krijgen. Soms zijn zoiets als onrijkers dan. Ze hebben geen brandhaarden, zoals een processierups, dus die zijn net schadelijk voor de meisken. Ja, de graaidenvogels die kun je net op forageren, maar de bosvogels die hadden mooi hier. Er komt een prutte jongen uit het hier. Het is eigenlijk kurk droeg. Op de ene plak is het erger dan op de andere plak. Maar de vogels kunnen het gewoon net bijhouden. Dit is, het waar speelt hier een heel grote rol in. Als het droog blijft en warm, dan ben ze net te stuiten. Alleen nog koude, een beetje nachtvorst, dat wil nog wel eens helpen. En een oorwaar, dus een prachtig water. Het lijkt wel compleet herfst. Het is compleet keel. En het is afwachten wat er nou van december gebeurt. Of ze weer in het blad komen.